Welcome, Weegschaal mensen. Het is de eerste Kaartlegging lezing. Het is de lezing van Januari, Februari en maart. In de energie van Januari, Februari en maart zien wij in januari dat sommige van jullie had gehoopt voor iets. In januari, maar het is niet de tijd voor deze situatie, oké? Dus het is zoiets als je hebt op voor een offer of dat soort van situatie, maar het is niet de juiste tijd voor dit binnen te komen, oké? Wanneer we zien de energie van de twee van de staven is Mars in Aries. Some sort of a problematic situatie gaat even boven water komen tussen u en Iran. Some sort of a problematic situatie met some sort of a offer dat je had gehoopt voor gaat niet lukken in januari. Dus kijk eens uit in februari. Januari is informatie komt uit, communicatie komt naar jullie naartoe en jullie gaat recognize de geheim van een boodschappen en hoe een boodschappen had jullie gebracht in some sort of issue of problematic situatie. Het gaat snel in maart en ook er is issues met vriendschappen kom op in januari waar sommige van jullie gaat besluiten je vriendschap te beëindigen met een Scorpion person of met oude vrienden. Je gaat besluiten, dit moet tot een eind komen. Oké, dus dit is een situatie dat sommige van jullie in januari gaat recognize. En sommige van jullie in januari, dingen gaat snel. De conflict is over, maar sommige van jullie gaat besluiten some sort of relatie te beëindigen. Als we kijken februari is de energie van Mercury in boodschappen en Mercury in stier. Nou, wanneer Mercury is in boodschappen, het is over geheim van boodschappen mens en het stiermensen dat ze had niet de waarheid gesproken. Dus jullie weegschaal nou gaat de puzzel in elkaar zetten en jullie boodschappen nou recognize dat jullie weegschaal recognize dat een boodschap en een stier en de waarheid niet gesproken en doordat creëer some sort of a chaos voor sommige van jullie. Voor de rest van jullie, het gaat heel snel. En mensen nou recognize dat een stierperson sprak de waarheid niet. Deze stierperson en whatever de problemen, de situatie is en was met vrienden, kennissen. Ik ken een situatie over geld. Ik ken een situatie over issues en problemen dat jullie hadden mee te maken. Mensen gaan nou recognizen dat issues en situatie dat was creëerd. Mensen gaan nou recognize dat deze issue, situatie en problematic situatie was niet gebaseerd op feiten. En daarom is zoveel issues is creëerd over mensen situatie. En mensen gaan nou recognize dat communicatie dat was doorgegeven was niet gebaseerd op feiten en facts. En mensen gaan echt achterkomen wat precies is gespeeld. Dus ik moet tegen jullie zeggen, wees voorzichtig op de communicatie van een stierpersoon. In de maand van februari. Als we bekijken maart is wanneer de snelheid van dingen is nou tot een eind gekomen. Een nieuw part is geopend voor jou. En sommige van jullie gaat behind de conflict in problematic situatie met coworkers, vrienden, kennis, dat soort van situatie jullie gaat recognize. Het is tijd om deze conflicts of deze issue of deze problemen op te lossen en vooruit gaan met je leven. Mensen gaan recognize dat mensen het niet eerlijk over een stiermaker of stand-up person hebben dingen eerlijk over deze persoon uitgegeven of gezegd. Dit gaat best wel opkomen. Communicatie, die recognize dat mensen dingen gecommuniceerd dat was niet gebaseerd op fact over mensen. En sommige van jullie gaat nou recognize dat daar is communicatie en snel informatie levert op heel veel informatie en heel veel situatie dat is gebeurd. Dat jullie moeten nou gaan oplossen, oké? Dus is een kwartaal van snelheid.
Januari, februari en maart is over snelheid. Heel veel snelheid. Dingen gaat snel. Maar in een positieve manier. Maar mensen gaan recognizen. Als jullie weegschaal mensen hadden iets gezegd over een stiermaker of steenbok person dat was niet gebaseerd op fighter. Mensen gaan nou recognize dat je had informatie gezegd of data en informatie gezegd of opgegeven en dan mensen nou recognizen dat de communicatie dat sommige van jullie hebben gegeven was niet gebaseerd op fighter en mensen gaan nou recognize precies wat is gebeurd. Dus het is een snel periode, je moet openen voor de energies. Het is een full energy periode waar communicatie en dat soort van dingen met coworkers, collega's, vrienden en kennis have made een invloed in je leven in januari, februari en maart. Heel veel van jullie gaan recognize dat boodschappen en stier hadden niet eerlijk en was niet eerlijk. Boodschappen en stier is geheim gehouden en het komt uit omdat mensen recognize de boodschap en de stier sprak de waarheid niet. Dames en heren, ik wens jullie een fijne 3 maand periode en ik zei namaste tot de volgende keer. Niet vergeten om te checken out de maand van januari lezing. Namaste.